Gisteravond beleefde Harry Potter en de Vuurbeker, de nieuwe film, de première in Londen. En het was meer dan hysterisch. It's amazing to be able to get that reaction with a wave. It's sort of just bizarre. But it's fantastic, because also, these are like the hardcore fans. In de stromende regen klitteren fans al uren bij elkaar voordat de helden en VIP's eindelijk hun opwachting maken. She listens to Harry Potter CDs at night in bed because it is sweet. You prefer my books or Harry Potter books? I like Christmas. Good answer. En dan moet je als rode loper specialist ook nog een vuurspuwende draak trotseren. Really excited. How exciting is this? You see the dragon. It's not me, honestly. It sounds like I've had curry for lunch, but it's the dragon in the background. I'm sorry, I can't hear you. There was a dragon. Shut up! Harry Potter en de Vuurbeker is met de hoofdrolspelers meegegroeid. Het verhaal is enger en bloederiger dan de drie voorgaande films. The Dark Lord shall rise again. I think what people will be pleased about who just read the book is that we have stuck very faithfully to it and we haven't pulled away from the darkness at all. It's a really scary film. Listen, they should be frightened. Children should be frightened. I remember being frightened when I was 6 or 7 by my dad reading me Treasure Island. I mean, you've got to be frightened. You need it. En voor de pubers is er eindelijk een flinke dosis TLC. Tender Love and Care. So? Yes? I just wondered if you... I don't know if maybe you want to go to bed with me? Ja, we weten nu eindelijk waar het stafje van Harry van gaat bewegen. Cheong Chang, dat gaan we in deze film gaan we dat zien. Gaan we het zien, maar de film is van 12 jaar oud, geloof ik, hè? Ja, daarom. Het is zo heftig geworden. Nee, maar het is voornamelijk spooky. En dat, ik vind bij deze première, kun je het al zien, die draak die daar staat. Dus dit is echt midden op het op Leicester Square in Londen. Mm-hmm. Ieder jaar als die première zijn, is het eigenlijk altijd mooi weer. Dan kunnen je staat wel te duimen, ik ben er vorig jaar bij geweest, dat het mooi blijft. Maar het is altijd mooi weer. En nu voor het eerst, nou die film wat somberder is, komt het regen ook met bakken naar beneden. En dan kun je niet wegtoven. Zou dat toch geen voorteken zijn voor hoe de film uiteindelijk qua succes zeg maar zal worden? Nee, nou, weet je, het leuke is... Wel, ik vind het eigenlijk wel slim dat ze gezegd hebben, hij is 12 jaar een oude. Want ik weet niet hoe jij was vroeger, maar juist als ze gezegd hebben, hier mag je eigenlijk niet naartoe. Dan krijg je juist een beetje de kick als kind. Ik ben 16 keer heen en weer gelopen voor de poster van Jaws. Ik ben van die generatie. Nee, maar echt waar, ik vond het zo eng dat ik dacht, wie weet wat er met mij gebeurt als ik daar binnen ga. En dat is juist een beetje teasing omdat... Maar wordt er niet gecontroleerd bij de ingang van de bioscoop? Nee, volgens mij niet. Nou, kijk, als je ziet dat iemand echt 5 is, dan moet je inderdaad zeggen, nou, wacht nog even een paar jaar of ga met de oude begeleiding kijken. Of huur hem op DVD. En huur hem op DVD of download hem illegaal op DVD. Maar leuke tips voor de kinderen. Ja. Maar goed, deze komt pas op 23 november in ons land in de bioscopen. En er is wel een beetje paniek op dit moment, omdat Daniel Radcliffe, de kleine, steeds groter wordende, maar hij blijft eigenlijk klein, Harry Potter, heeft eigenlijk gezegd dat hij het na de 5e film wel genoeg vindt. Dan heb je toch een probleem, want dan moet je toch ineens gaan kijken van, oké, wie moet die rol nou gaan spelen? En hij wordt ouder en ouder natuurlijk. Hij wordt ouder en ouder. Vandaar dat ze in ijl tempo die films op aan het nemen zijn. Ik moet wel zeggen, als ik ze zo zie, die Emma Watson was altijd een vroeg oud kindje. Die was al 16 jaar toen ze in de buik van haar moeder zat. En die begint nou helemaal een soort diva, begint ze te worden. Het is een prachtig meisje, maar ook een beetje vroeg wijs. Ja. Dus het is goed dat die regisseur een beetje doorheen aan het jakken is, heel zacht in elkaar opnemen, want anders nemen ze gewoon de macht op de set over. En die leuke regisseur die we net zagen, die Mike Newell, hè, dat is de man van Four Weddings and a Funeral. Die zo aan het brullen was net. Ja, die zo aan het brullen was en die zei ook van, luister, ik heb eigenlijk nog nooit met al die technieken gewerkt, dan is het leuk, ik heb er nog verder niks van aangetrokken, maar het schijnt een sensationele Harry Potter te zijn. En er was één kind van 4 die al gezegd heeft, ik vond hem echt zo eng, ik hoop over een jaar te gaan kijken dat ik mijn ogen de hele film durf open te houden.